Well, so. Give me another one. So then it's sort of like... Gesprekken die wij voeren, die zijn altijd geheim, hè? Want niemand mag dat horen waar wij het over hebben. En daarom, gewoon een heel daarom, is het gesprek, daarom zitten wij ook zo een beetje hoog, dat iedereen ons niet kan horen eigenlijk. Dat wij een heel goed gesprek samen kunnen hebben. En dat de wereld er even niet toe doet. Dat wij... Alsof wij in ons eentje op de hele wereld. Precies, ja. En dat ik dan naar jou kan luisteren, wat jij allemaal te vertellen. En er lijkt dan weer net een golfje. Dat vind ik ook leuk van deze plek. Ik kan uren naar een zakje in het water kijken. Iedere dag kom ik terug om te kijken hoe het met het zakje bij de kustlijn gaat. Soms ligt het iets naar links, soms iets naar rechts. Het zwemt heel mooi. Het wordt langzaam bruin. Het blijft ergens aan haken en krijgt dan een soort vinnen. Precies op de plekken waar het logo zit. Alsof het water het plastic tot natuur transformeert. De vorm van een vis door de vorm van het water. Micro, macro, bosjes en takken, lucht en kleur, zon en regen. Is muziek niet het vuur? Is taal niet als water? Beweging de lucht en natuur de aarde. Ik ben klaar met de natuur. En de kippen en de koeien over Nederland gesmeerd. Als was het mest of zachte asfalt, liep ik vanochtend in de velden door gegenereerde waanzin. Beroep. In de donkere bosjes heb ik verkeer gehad met hetzelfde geslacht, bekende ik. Ik heb rokjes aangetrokken en me geadverteerd. Ja, ik heb me aan betaalde seks schuldig gemaakt. Ik kreeg 3 jaar eenzame opsluiting. Net zoals jij hielden meer van mijn dromen even mijn hand vast. Het applaus dat we elkaar gaven, het aaien van ogen, gewist in het licht. De hand die ons uitdeed, heeft mijn kompas begraven. Er kwam een avond dat we niets zeiden. Zien, geven. Het gelukkigst ben ik. Later. Als ik niet schrijf. Misschien mag het niet als schrijver. Maar toch is het zo. Ik ben het gelukkigst als ik aan je haar. En dan precies die shampoo ruik waarvan ik de naam niet weet. Ik ben het gelukkigst tenslotte als het niet over poëzie gaat. Maar gewoon over je weet wel. Dat ik later op een heel andere plek. In een heel ander universum. Als een heel ander persoon. Die geur nog zal herkennen, op zal snuiven en dan aan jou denk. Maar wat ik ook bedenk en hoe ook die heese stem van jou. Thuis, rijke namen op kalenders, dampt thee, knerst grind, kraakt de trap op het ritme van de bel. Ik zag je in de tuin en had je meteen lief. Melk had je niet zo'n boodschap aan. Maar water nam je voor lief. Je scharrelde rond in de kamer. Ik nam je toen op school. Wij waren niet van grote woorden, van wazige komma's of wat punten. We klooiden met de wetten van kaarslicht, navelstaren, maar bekeken slechts elkaars daden.
Kom jij hier vaker? Kom je hier vaker? Hoezo? Nou, ik heb jou hier nog nooit eerder gezien. Ja, dus? Zit je hier de hele week of zo? Nou ja, niet de hele week, maar wel vaak. Maar ik heb jou hier nog nooit gezien. Heb je niks beters te doen dan mensen bestuderen die hier binnenkomen? Ik zit er niet zo op te wachten, hoor. Wat was dat met die jongen net? Waarom had hij zo'n haast? Geen idee. Ik viel een beetje tegen, denk ik. Er is hier niks. Duisternis, leegte, kou. Ik heb flaaf ik in de winter, 4,5 uur daglicht per dag.